zijn hier in de gemeente Sluis. Het is een vrij koude dag vandaag. En in de winkelstraat valt het op dat er toch veel winkels zijn waarbij de deuren gewoon open staan. Ik ben Kimberly, ik ben assistent verantwoordelijke van deze schoenenwinkel. Ik zie in deze straat dat er veel winkels zijn die hun deur hebben openstaan. En bij jullie zijn die gesloten. Waarom is dat? Ik wil graag dat de warmte binnen blijft voor de klanten en dat het ook aangenaam is om te werken voor ons. En waarom denk je dat die andere winkeliers hun deuren wel openzetten? Ik denk omdat ze verwachten dat de klant sneller binnenloopt. Maar als je duidelijk aangeeft aan de deur dat de deuren gewoon open zijn, komt er evenveel mensen binnen als bij een open deur. Jullie hebben het duidelijk aangegeven op de deuren? Ja, wij hebben duidelijk open op de deuren staan. Denk je dat het veel uitmaakt in energieverbruik? Ik weet het wel zeker. Ik ben Albert Ingels en ik ben werkzaam bij de gemeente Sluis. En een van mijn taken is klimaat en duurzaamheid. Nu heeft het college en de raad die hebben besloten om voor de komende tijd duurzaamheid een extra prioriteit te geven. Daarom gaan we in de gemeente Sluis, in de kern Sluis, zoals we ook in de kern Oostburg gedaan hebben, de winkeliers bezoeken met het verzoek in koude tijden hun deuren dicht te laten. De winkeliers die dat doen, die zullen al een pluim krijgen, omdat ze al bezig zijn met energiebesparing. En de winkeliers die dat nog niet doen, die zullen verzocht worden, vriendelijk natuurlijk, om hun deuren dicht te doen tijdens de vorst. En die kunnen dan een bordje voor de deur hangen, dat is van de ZMF. En daarin staat dat de deuren dicht zijn om energie te besparen, maar dat de mensen natuurlijk van harte welkom zijn. Dat is een van de bedoelingen.